inmiddels al een skoffertje dwangende en ik word dus met mij aan delen dat het wel wat mij niet tocht. Ik vind echt dat mijn hoed zichtbaar wat beter wordt en ook dat het sliep makkelijker gaat. Val makkelijker in sliep en sliep beter terug. Mensen vinden het eerst wel heel grappig of zo, als dan zei ze maar als er dan wat meer over vertelt en waarom en hoe en wat, zei ze ja. Het lijkt me eigenlijk echt wel wat. Kist hij nog altijd opjaan of in een orenmannen betinken of opjaan en meidaan. Het valt me onnodig eigenlijk best wel taar. Maar wel dat ze nou en dan al zei ze oh nee, Tanet, doe dan maar een revella. Die bewustwording die komt wel heel tijd meer. Ja, ik ben wel benieuwd van mijn mede-ik-passers. Hoe gaat het Jim al? Slaagt het Jim wat? En ga je hem strubbelingen of dingen waar je oren of zei je hem echt van ik vind hem echt dat mijn hoed beter wordt en dat het sliepen beter gaat. Ik ben heel nieuwsgierig. Laat het me even weten.